dit moment zijn wij in Hulst bij het stadhuis en daar is zojuist de briefing geweest voor de Dijken en Kreken Rally 2026. En zoals je ziet zijn er heel veel deelnemers. En we gaan zo een kijkje nemen naar hun auto's en we gaan een beetje de route volgen. Ik sta hier bij Frank Berkhoff en Frank, je bent de voorzitter van de Dijken en Kreken Rally. Dat klopt, ja? Ja. Vertel eens, wat is er allemaal aan de hand hier? Ja, nee, dat doen we elk jaar. In april, mei, dan organiseren we een oldtimer rally. Dat is een puzzeltocht door Zeeuws-Vlaanderen heen. Dit jaar doen er 105 equips mee. Auto's van 1900 tot 1980 eigenlijk. Nee, ongeveer 25 jaar oud moesten minimaal zijn, de auto's. Er zit wel een leeftijd aan de auto's. Ja, ja. En van alle types, als je hier om je heen kijkt, alle soorten auto's zitten hier. Allemaal hobbyisten die hier aan meedoen. Het is een route van 150 kilometer die we dit jaar rijden. We gaan door Oost-Vlaanderen. Mensen krijgen een routeboek waarin staat hoe ze moeten rijden. Dan krijgen ze ook nog opdrachten onderweg? Het staan in de routeboek. In de route staan kaarten in die je moet volgen. Het is een soort puzzelopdracht die je krijgt. En dan moet je op de juiste weg komen. En de bedoeling is dat je op tijd komt bij de aankomstplaats eigenlijk. Wat zijn de ervaringen van vorig jaar? Gaat dat allemaal lukken of stranden er ook nog wel eens auto's onderweg? Ja, het zijn oldtimers. Hè? Dus er gaat nog wel eens een keer wat mis qua motortechnisch, dat de dingen niet goed gaan. Over het algemeen komt bijna iedereen wel aan. Ik denk zo'n 3-4 auto's die het niet redden. De bedoeling is gewoon een leuke dag van te maken. Ja, dat zeker. Ja, we hebben vandaag heel veel mazzel, hè? Mooi weer. Het wordt 18 graden, dus alle cabriolets kunnen de dakken open. En we gaan er een mooie rit van maken. Oké, wij gaan ze even volgen. Uitstekend, lijkt me hartstikke leuk. Veel plezier nog. Ja, dankjewel. Ja. Nou, je bent er echt voor opgetut, hè? Ik ben er klaar voor. Vertel, wat ga je allemaal doen vandaag en welke auto rijden? Wij rijden de DAF en ik ga rallyrijden natuurlijk. Ja, en ik ga mijn best doen. Heb je eens meer meegedaan? Dat is de tweede keer nu. En hoe is het vorig jaar uitgepakt? Goed, maar vandaag gaat het beter. Tenminste, daar gaan we vanuit. Ja, dit treft het is prachtig weer, hè? Ja, absoluut. En is dit jouw eigen auto? Nee, het is van Linda, maar Linda is er nu even niet. Oh, okay. Linda is er. Ja. Oh, Linda is er wel. Kijk, hier is Linda. Kom, die maar even mee. Linda. Dat is van jullie. Kijk, jullie gaan rally rijden met een DAF. Ja, zeker. Een oude auto. Is die trouwens nog van je opa geweest of zo? Nee. Hij komt niet uit de familie. Nee. Nou, ik weet wel, je opa die had zo in, hè? Ja, dat klopt. Want ik ben hem vorig jaar nog even opgehaald. Ja, dat klopt. Hij vond het heel leuk, maar hij moest er niet meer in zitten. Snap. Nou, ik wens jullie heel veel plezier. Ja, dankjewel. Allebei, ja. Nou, dan ga ik hier naar een paar dames toe. Maar dames, het is hier een rally. Volgens mij is het geen paardenwedstrijd, hè? Nee, dat klopt. Er zitten veel paarden onder de motorkap. Paardenkrachten. PK's. Ja. Dat klopt. Waarom deze outfit? Het is het jaar van het vurige paard en daar is het rallyschild op gemaakt. Dus als je zo naar die rallyschilden kijkt op de auto's, dan zie je daar een paard uit de motorkap komen. Zie je dat is uniek. We gaan zo eens even kijken naar die ja. Even een vraag. Want ik heb daarnet gehoord dat de auto's 25 jaar oud moeten zijn, maar die van jullie is nog niet zo 25 jaar, hè? Nee. Of speciaal, hè? En wat is er speciaal aan? Nou, het is een RS 500. En het is nummertje 281. Dus er zijn maar 500 auto's van dit type gemaakt. En die mogen dan ook nog meedoen? Die mogen meedoen vanaf februari. Dus in december is het inschrijven voor klassieke auto's. En als dan in februari nog plaats is, mogen er ook speciale nieuwere auto's. Maar wel speciaal. Ja. Dus een cabrio of echt wel een speciaal iets. En dit is wel een speciaaltje. Hebben jullie al eerder meegedaan? Zeer zeker. Al heel lang doen wij mee. En hoe is het vorig jaar gegaan? We starten nu op 71. Onze startplaats. En dat heeft iets te betekenen. Ja, maar wij hebben heel veel lol. Daar gaat het hem toch om. Juist. Ik wens je heel veel plezier en heel veel pk's eronder, hè? Ja, dankjewel. Heren, vertel eens, wat zijn jullie van plan? Wat voor soort auto rijden? Wij gaan winnen. Je gaat winnen! Nu al? Dat zijn wij van plan. En we zijn een Alpine A310 en een Alpine A110. Die doen met 2 teams mee. Met 2 teams. Waar kom je vandaan? Sas van Gent.
Oké, heb je al eens eerder meegedaan hier? Zeker, ja. Toen ook gewonnen? Nee, 1 keer tweede en vorig jaar helaas uitgevallen. Dus Ah, kijk. En had je een materiaalpech of... ja, autopech. Je hebt er nu wel goed op gekrikt, hè? Ja, zeker. Kom goed. We zijn goed voorbereid. Oké. Ik wens jullie heel veel succes en zet hem op, hè? Yes, dankjewel. Goedemorgen, heren. Jullie zien er chic uit. Dank u wel. Het is ook een schone dag, hè? Het is gewoon een dag, ja, hè? Kom je vandaan? Klooster, maar ik woon op Nijenkant. Van Klooster weer op Nijkamp, dus ze kennen Oost-Vlaanderen heel goed. Ja, zeker deze kant. Ik hoor nou in het oosten gaan rijden, dus Ah, kijk, dat dat is is een makkie. thuiswedstrijd. Ja. Doe je dat wel vaker? Het is de 4e keer inmiddels. En al wat gewonnen? We gaan voor de eer. en Thea voor de eerste prijs. Jullie hebben een mooie auto, een kever. Kever zeker, hè? Kever, klopt. Hoe oud is die? Uit 72. Oké, hij mocht meedoen in de categorie boven 25. Ja, precies. Iets ouder dan onszelf. Dus, Wat verwacht je ervan? gezellig, leuk, mooi. Mooi is Zeeuws-Vlaanderen. En ik hoop qua score top 10. Oké. Tot nu toe is onze beste klassificering, 15e denk ik. Veel geoefend? Nee, Cursus gevolgd? gisteravond nog even erin gegaan, maar Oké. Nou ja, dat moet nog wel lukken, hè? Kom op. uiteraard, we gaan ervoor. Ik kreeg er op jullie. Oké, veel merci. succes en Dankjewel. leuke dag van maken. Gaan we doen. Oké, doei. Doei. Mevrouw, u ziet er zo chic uit. Doet u mee aan de rally? Ik ga een poging wagen om in de rally mee te volgen, ja. Ja? Ja, lekker rijden en een leuke auto. Wat voor auto heeft u? Wij hebben een gouden Mercedes. Gouden Mercedes zelfs. Ja, een hele mooie bak. Is er eentje die in de oude klascategorie Ja. meedoet? Ja? Hij is van de jaren 70, 1970 bouwjaar. Dus echt een goede auto. Ik ben er heel tevreden over. Ben u de navigator of ben u de bestuurder? Ik mag dit keer lekker sturen. Oké, dat is eigenlijk het leukste, hè? Dat is rustig. Kun je een beetje om je heen kijken en zien waar de navigatie naartoe stuurt. Ja, kijk, en als het niet goed gaat, kun je het altijd op de navigator sturen, hè? Inderdaad. Ja, dat zou ik ook voor kiezen. Ik wil alleen maar voor de snelheid kiezen. En de partner, voor de navigator, is dat een man of vrouw? Trekken ook zonder ons, hè? Wij moeten gaan. Wij Dat moeten is een vertrekken. vriendin. Dat is ze dus. Wij zijn startnummer 13. Sorry. Gaat lukken. Jawel, als je het contact aanzet wel, ja. Heb je er vertrouwen in dat hij het haalt? Sorry? Heb je er vertrouwen in dat hij het haalt? Ja, zeker wel. Ja hoor. Oei, die gaat naar boven. Hij gaat omhoog, ja. We gaan zweven. Heb je al meer meegedaan? Ja, niet met deze auto, maar iets van de 8e keer of zo dat ik meedoe. Dus het is toch nog een verrassing of deze het haalt natuurlijk. Ja, maar deze gaat wel halen. Die is helemaal gereviseerd, dus dat... Waar kom je vandaan? Rotterdam. Je komt speciaal naar hier voor de rally. Ja, zeker. Ja, Dat is wel heel leuk. ja zeker. Ja. Ja. Nou, ik zou zeggen, geniet van dit mooie Oost-Vlaanderen. Gaan we zeker doen. En zet hem op, hè, dat je de prijzen valt. We gaan het zien. Oké, veel succes, hè? Oké, dankjewel. Freek kan studeren. Natuurlijk. Gaat deze het halen? Natuurlijk gaan we het halen. Natuurlijk gaan we het halen. Ja, jij wel, maar die auto. Moeten we duwen? Tuurlijk gaan we het halen. Het ziet er wel heel leuk uit. Zeker, zeker. Maar hoe oud is die? Het is mijn auto niet, dus ik moet gokken, maar volgens mij is het van 48. Oh, oké, dat is echt een oudje, hè? Het is een oudje. Ja, oké, ik vind hem wel blitz. Maar ik wens je heel veel succes. Nou, merci. Merci, Oké. we gaan ervoor. Nog even studeren. Oké, doei. Ik ga nog even door. Dit is weer eens iets anders, hè? Ja, dat is weer wat anders inderdaad. Eerst was het allemaal vlaggen, maar ik reed toen ook al mee. Hè. Dus, ja. Is het leuk? Ja. Is het leuk om te doen? Leuk om te doen. En het is mooi weer vandaag. Dus, Absoluut, dat kan niet missen, hè? ja, fantastisch. Mooie Het is dag. wel een unieke auto, hè? Ja. Ja, Hoe oud is die? Hij is 46 jaar oud. 46 jaar oud is deze auto. Ja, Ah, dus- oké. Hij is net zo oud als ik. Ja? Dat waren nog de goeie, hè? Ik wens je heel veel plezier en een Dank je. leuke dag van. Hè? Ja, Als weer zeker. zal het niet liggen, Ja, denk ik. nee, vandaag. dat- Oké, goeie Bedankt, hè. rit. Tot ziens. Wij denken nou alles goed hebben, maar dat denken we elke keer. Maar mooi weer, prachtige route. En instinkertjes die we soms wel en soms niet vinden, denk ik. Ik zag je nou 2 keer de rotonde opdraaien. Was je mis of moest het zo? Ja, het moest zo. Het puntje stond aan de andere kant van de rotonde. Ja, hè? Dan moet je 2 keer draaien. En daar hebben we alles een fout mee gemaakt. Dus
Deze keer dachten we van, die moeten we meepakken. Volgens mij ben je de enige die dat gedaan heeft tot nu toe. Hoor. Kijk, Hou zo, hou zo. Dat punt hebben we dan. Niks hè? zeggen. Oké, Niks zeggen. nou ik geniet van jullie maaltijd zo. Gaan we doen, dankjewel. Yep. Dank je. Heren, in de Mehari. Mevrouw. Heb je hem opgeduikeld in Frankrijk? Nee, ik heb hem gekregen in België van een collega. Dus Hoe gaat Ja, het van- tot nu toe? we zijn een beetje in de war. Je bent in de war. We zijn in de war. Vanwege de moeilijkheidsgraad, denk ik. Ik denk dat we ergens 1 keer in de fout zijn gegaan. Ja? Dus, maar ja, kijk. 1 keer maar. Ja, maar het gevolg is niet te overzien, hè. Oké. Wat denkt u ervan? Hetzelfde. Ja. Het was heel veel lusjes. Dus, Maar dat gaat goed komen, toch? Komt helemaal goed. Als je hem uitrijdt is Het dat weer is prima. prachtig. Voilà, daar gaan we. En volgens Daar mij is doen we dat een lekkere maaltijd voor jullie te wachten. Komt Dus, helemaal goed. Ja? Perfect. Ik zou zeggen, veel plezier hè. Dankjewel. Geniet ervan. Doei. Gaan we doen. Nou dames, hoe gaat het? Fantastisch. Fantastisch, leuk. Heerlijk weer, gezellig team. Ja? Alles zit mee. Goede auto. Oké. Ja, hetzelfde. Ja. Geweldig. En denk je dat het gaat lukken? Tuurlijk, wij hebben volste vertrouwen in ons, toch? Absoluut. Oké, nou veel plezier nog vandaag dan hè. 1000-maal dank. Oké. Tot gauw. Hoe gaat het? Ja, goed. Maar ik hoor dat je wat verloren was. Ik ben... Oh ja. Wij zijn ons bordje verloren. Hoe komt dat? Of rood gereden? Ja, ik durf daar niet verder over uit te wijden. Nee. Nee, we reden wel een redelijk tempo, moet ik eerlijk zeggen. En toen in één keer... Hij schrok zich dood, want in één keer op de voorruit klapte hij. Maar mag je daar nog meedoen? Nou ja, ik hoop dat we nog mee mogen doen, want het gaat eigenlijk heel goed. Ja? Ja, Oké. 3 strafpunten maar. Maar 3 Ja, dat is niet veel, hè? van de 4. Nee, van de... Ja, die meneer, die is er nu even niet. Maar die heeft er een stuk of 100, denk ik. Maar die zou ik ook niet interviewen, want die Maar heeft volgens mij helemaal hebben we geen heel veel lol. zin in. Ja, ik heb het zeker naar mijn Nou, dan gaat zin. het er komen hè. Ja, dat is belangrijk. Ik zou zeggen nog smakelijk eten en succes voor de tweede ronde. Dankjewel, dankjewel. De beste kijkers, wij hebben een indruk gegeven van de Dijken- en Krekenrally in Hulst 2026. En zoals je hebt kunnen zien is het een hartstikke leuke middag geweest. Een hartstikke leuke dag eigenlijk geweest. Voor iedereen veel lol en veel plezier. En een mooi stukje Oost-Vlaanderen bekeken.